Welkom, dames en heren, Waterman Weegschaal en Tweeling. Waterman Weegschaal and Tweeling. This week is overcoming an affair. I love affair. Overcoming something that you got caught up with. Woo, sorry. Dames en heren, het gaat over de liefde. En over de liefde, we have a huge beoordeling. Sommigen van jullie is nou van op de hoogte en krijg inzicht dat je hebt gekozen, een verkeerde keuze gedaan in het verleden. En deze verkeerde keuze heeft nou een groot invloed op je leven. Als je begint te kijken, maandag some sort of a positive news komt. Dus als sommigen van jullie het solliciteren naar baan of hoop voor een nieuwe kans met een nieuwe werkgelegenheid of some sort of een nieuwe kans. Het is een ja. Dus maandag verwacht some sort of a positive news. Dinsdag zien wij de energie van moeilijkheden voor een man. Een man heeft nou een man zoekt inner strength, omdat een man heeft verdriet over de liefde, verdriet over some soort van beslissing wat hij heeft gedaan. En nu deze man zit in zijn hoofd, deze man zit met heel veel verdriet. Op woensdag, een conflict dat was aan de hand komt tot een eind. Op woensdag, sommigen van jullie besloten een einde te maken. Sommigen van jullie, dat zien multiple mensen, die besloten dit te beëindigen. Some sort of a conflict tussen u en een scorpion is nou tot een eind gekomen. Sommigen van jullie en een scorpion had some sort of a conflict. This is nou tot een eind gekomen. Een huge beoordeling op donderdag. Donderdag is daar some sort of a huge beoordeling. This huge beoordeling heeft mee te maken met de liefde. A huge beoordeling van wekens dat some sort of a liefde-relatie dat jullie had gekozen voor. Some sort of a echt huge beoordeling, some sort of a news komt van de liefde. Voor sommigen van jullie gaat dit zo bekijken als ja, het is beter om te beëindigen of whatever komt te sprake. Ja. Op vrijdag ramli of boodschap person nou zie dat je had niet de waarheid gesproken. Dus jullie lukt mensen, Waterman Weegschaal en Tweeling. Jullie hebben some sort of a conflict on vrijdag. Op vrijdag ik zie verdriet omdat sommige van jullie, een ramli of boodschap person gaat nou kom achter dat jullie had de waarheid niet gesproken. Heel veel deceptiveness, heel veel oneerlijk spelletje, heel veel leugens op jouw kant. Dus ramli of boodschap person op vrijdag gaat even direct, focus direct aan jou, een gesprek met jou direct op, omdat deze vrouw komt achter dat iets wat je hebt gezegd of co-career was niet gebaseerd op feiten. Zaterdag some sort of a leugens. Mensen is nou van op de hoogte over some sort of a leugens surrounding a house. Dus daar is een problematische situatie dat komt op in deze week. Especially in de weekend, ik zie een eind, omdat mensen nou komen achter dat een ramli of boodschap person, een young person, een young ramli of boodschap person heeft verdriet, omdat nou deze person is nou gepakt. Mensen nou recognize wie deze person is nou gepakt. Mensen hebben inzicht en recognize dat een young ramli of boodschap person heeft nou verdriet over een situatie. Deze young ramli of boodschap person nou recognize dat een eind komt op voor hij of zij, oké? Dus als we kijken, sommige van jullie krijgen some sort of a new start, maar ik zie moeilijkheid. De conflict is open, een groot beoordeling op een ramli of boodschap vrouw. Mensen recognize dat deze ramli of boodschap vrouw en haar kind, of een familielid of een jonge person heeft niet de waarheid gesproken. Sommige van jullie krijgen some sort of a echt onverwacht nieuws. Een man heeft verdriet. Some sort of a successful overcome, some sort of a conflict. Dus dat is gewoon perfect. Some sort of a geluk. Mensen nou recognize dat een ramli of boodschap person is een leugenaar.
Mensen hebben inzicht en krijgen inzicht over een rommelige boodschapperson. Maar deze person is echt een leugenaar. Okay. Some sort of a news komt in voor mannen. And this is some sort of a verdrietige news. We see the energy of the 7 van Bokkel. This news that komt in voor sommigen van jullie is voor mijn Crave, voor sommigen van jullie is voor mijn Scorpion. Het gaat over liefde. Je komt achter, je hebt bewijs dat je Crave of een Scorpion had. Either zij of jij had best wel some sort of verkering of zo, oké? Mensen nou verdriet omdat de energie van de dove, heel veel mensen is nou komt ze zelf tegen van wekens iemand heeft iets gedaan in een huis, bij iemands huis en create some sort of a chaos en nou mensen krijgen inzicht dat persoon had niet de waarheid gesproken over haar huis. Dus het heeft mee te maken met de WATERMAN WEEGSCHAAL of tweeling. Mensen nou hebben inzicht dat deze man had de waarheid over haar huis niet gesproken en create some form of chaos. Dus dames en heren, wees voorzichtig. Heel veel van jullie als je kind is een jong, rammelige of boodschappen tussen de 18 en 45. Een eind komt van deze kind omdat mensen is nou van op de hoogte. Have evidence, have feiten dat deze jong, rammelige of boodschappen person had de waarheid niet gesproken. Ik zie dat een oude vrouw gaat jullie man even vast aannemen om te laten zien dat een kind, als jullie hebben een kind met een rammelige of boodschap person, mensen kom nou achter dat de kind is niet voor jullie. De DNA uitkomst dat het kind is niet voor jullie look mensen, oké? En ik denk dat dat is waar dit verdriet komt in, omdat mensen nou krijgen inzicht en recognizen dat jullie kunnen best wel een kind even gefinancierd en recognize dat een kind is niet voor jou. Dus dames en heren, ik wens jullie een fijne week. Namaste.